morgen gaan inpakken, woensdag gaan we verhuizen. Is nu nog niks af. Dit is lookje 2 van vandaag. Gaan we voor de cheesecake. Cheesecake met rood fruit. En we gaan er over 2 dagen in. Nee, maar dat kan dus niet. Ik moet echt een hotel gaan regelen. Ja. Hey. Hoeveel nachtjes nog? 5. En niet 10. Hadden we nog maar 10 nachten? Mama heeft er echt niet zin in. Nee, mama heeft er geen zin in. Lammetje, knappige aardappeltjes. En broccoli, lekker? Ja. Het is echt zo'n zootje in huis dat we dus ook eventjes niet aan tafel eten. Deze mensen zijn specialisten in verhuizen. En ik ben heel chaotisch, dus dit is echt wel... Oh, ze gaan me nu al dood. Goed, nou hier hebben we dus een kast mee. Die staat gelukkig niet zoveel in, of wel? Die tafel gaat ook voorlopig mee. En daar staat ook weer heel veel servies. Oh, ik schaam me dood dat de hele wereld dit ziet zometeen. Ik ben heel blij dat ik een bedrijf heb ingeschakeld die echt volledig alles ontzorgt. Als je aan het verbouwen bent en aan het verhuizen bent en aan het werken bent, kan je eigenlijk dat er niet bij hebben. Alleen, ik merk wel dus dat ik best wel emotioneel ben, omdat ja, het is gewoon echt een mijlpaal. Verhuizen na jarenlang bikkelen. Ik had nooit verwacht dat ik zo'n huis zou kunnen kopen. 4 jaar geleden kon ik niet eens een huis krijgen omdat ik niet genoeg inkomen had. Hoe klein het ook is en hoe lelijk het ook ligt, ben ik echt zo dankbaar voor dit flatje wat ik heb gehad. Er liggen zoveel mooie herinneringen. Dus ja, dat zijn altijd wel de momenten dat je even beseft hoe het leven kan lopen. Maar goed, gelukkig is beeldwazen. Goedemorgen. Yes. Evelina is vannacht heel ziek geweest. Ik denk dat ik in totaal 2 uur heb geslapen. Ik ga nu naar het huis om met de degel en badkamerspecialist te kijken of de kranen nu wel goed zitten en zo niet. Of het ook kunnen lossen. Dus we gaan de grote watertest doen. Dan gaan we de kinderbadkamer tegelen. En volgens mij gaat dit oog ontsteken. Ik ben natuurlijk te laat wakker geworden, dus ik ga even als een ongetoeste Harry. Goedemorgen, dit is Levi. Goedemorgen. Goedemorgen, Levi, jij bent de tegelkoning. Ja. Het zijn supermooie tegels. Er is heel wat mis met de badkamer, of niet? Ja, een beetje wel. Gaan we even kijken wat de waterdruk is? Ja, en ik ga jou ook lekker. Oké. Kranen zijn puten. Precies gelijk. Kranen zijn niet haks. Kijk, dit is even snel een soort douche maken, want we hebben de afbouwdelen nog niet. Ik vind dit dus echt heel spannend, want dat betekent of we binnenkort een badkamer hebben of echt een stuk langer. Normaal moet meer komen, maar iets klopt niet hier. Ik weet niet wat de man hier gedaan. Oké. Best wel een mooie manier om een taart af te smeren ook. Van verbouwen krijg je taartideeën. Dat ziet er goed uit. Nou, het is na een teleurstellende ochtend wel weer een lichtpuntje. Maar besef even jongens, het is nu zaterdag. We gaan dinsdag verhuizen. En dit is hoe het huis eruit ziet. En heel veel mensen vragen mij, ja, wat doe je wel zelf? Nou, ik sloop, ik sjouw. Ik ben de hele dag aan het bellen met iedereen om dingen te regelen. Maar ik moet daarnaast ook gewoon heel hard werken om mijn geld te verdienen. Alles wat hier veranderd wordt, moet natuurlijk ook betaald worden. Ik heb de verjaardag van mijn nichtje. Nog steeds ongedoucht. Ja. Goedemorgen. Het is maandag. We gaan over 2 dagen verhuizen. We hebben gisteren een installateur laten komen. Die heeft naar het leidingwerk gekeken en die zei, ja, dit is echt een drama. Als je nu je muren dicht doet, moet je alles weer openmaken als de tegels erop zitten. Want je hebt gewoon geen waterdruk. Net van het huis, dat was niet zo best. Ik weet nog niet of we het gaan oplossen, maar ik denk niet dat het leuk wordt. En ik ben te laat bij de fotoshoot gekomen, doordat we in de bouw zaten. Goed, we gaan vandaag shooten voor Wendy met een heel leuk team. Eerst maar eens even een masker op. Nou, we zitten opeens weer een hoofd op. Update van het thuisfonds. Eén ding is zeker, morgen gaan we inpakken, woensdag gaan we verhuizen. Is nu nog niks af. Dit is een vrolijke dag.
genoten op deze dag. Ik ben helemaal in de war. Geel. Verbouwing van de wallen. Ja. Yeah. Dit is boekje 2 van vandaag. Hier gaan we voor de cheesecake. Cheesecake met rood fruit. Alles moet er weer uit zoals het er nu naar uitziet. Dat betekent dat we een paar maanden gaan achterlopen. En dat betekent dus ook dat ook al gaan we overmorgen verhuizen. Geen huis hebben wat ook maar een beetje af is. Ik ben even bij het huis. Flippy heeft er de hele dag alleen voor gestaan, die arme ziel. Hey! Hi! Mijn vrouw! Hi! De zwaarste dag van de verbouwing. Dat is goed. Schoonzus. Hi. Flip, vertel eens waar je vandaag achter bent gekomen hier. Want dit plafond zat nog tot vanochtend dicht. Dat hebben ze opengemaakt. Oh, en die balk daar, daar zijn ze helemaal doorheen. Kijk, dit is gewoon je een dragende balk van je vloer eronder. Die is door. Kijk, wat erg. En daarboven komt dat bad te staan waar we het de hele tijd over hebben. Dat hebben we zeker met het bad beneden gezeten. Dan vernauwt hij dus, zeg maar. Hmm. Hij knijpt hem. Dus van binnen is het al kleiner en dan knijpt hij hem binnen. Dus dan word je in plaats van 16 al 12. Nou, dat betekent dat al gaat nooit meer werken. Al deze douches keurig werken, daar word je niet goed van. En we gaan er over 2 dagen in. Nee, maar dat kan dus niet. Ik moet echt een hotel gaan regelen. Ja, we gaan hier niet, dat wilde ik je eigenlijk pas vanavond zeggen, maar we gaan hier niet van de woning. Wat zei je nou? Nou, ik zou je nog even vertellen, dat was het laatste slechte nieuws. Die hele vloer moet er waarschijnlijk uit. Die wat? Hele betonnen vloer met Lewisplaten. Waarom? Ze hebben niet doorgemeten of het wel sterk genoeg is voor je honden. Ja, hou nou toch op hoor. Nu is het wel genoeg geweest. Poolse mayonaise, ook lekker. Cheers. Dit is mijn uitzicht deze ochtend. We gaan vandaag verhuizen. Spannend hè jongens. Het is inmiddels 9:00 s'avonds en we zijn nog steeds niet klaar met verhuizen. Kijk, hier komen we aan. Maar het is wel echt fantastisch dat je jongens hebt die gewoon door blijven gaan. Alles gaat voorlopig even in de opslag in de koeienstal. Schaam het zeggen, maar dat is 90 kuub aan spullen. Zaterdag komen ze dus ook nog even terug, omdat ze nu geen tijd meer hebben om het op de juiste plek te zetten. Maar ja, ik slaap voorlopig toch in een hotel, dus prima. Nou jongens, het zit erop! Binnen! Biertje! Goedemorgen. Kindjes zitten achter in de auto. Maar ik heb alles ingepakt gisteren, inclusief het brood en het beleg. En we hebben nog niks uitgepakt, dus we moeten even brood zien te sporen. Ik krijg de award for the worst mom goes to. Dus dat moet ik even oplossen. En dan moet ik naar huis reizen. Het oude huis. Dat snel schoonmaken. Dan even een deur naar linksaf naar de bovenkerker. En dan het opleveren. Inclusief sleutels die ik nog even moet vinden. En briefje dus leeg moet maken. Maar goed. Jongens, hebben we zin in de verhuizing? Ja. Nou, dit was hem voor deze week. Heel bewogen. Vond je hem leuk? Doe dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En volgende week zijn we er weer. Ik hoop met vooruitgang in plaats van achteruitgang. Maar hé, ook dat is verbouwen. Mwah. Maar doei! Eeuw, waarom gaf je een kus?